sorry voor die afkondiging, zodat jullie waar ik graag heel maar mooi luisteren. Het kan allemaal mee horen achter. Maandag aan, morgen is Bijbelstudie, eerste groep is om 5, en dan die tweede groep is om 7. En dan donderdag aan het ons schakelen om het kind samen met de eerste kerk om 7 namiddag, dat is voor de eerste kerk. Ook we graag van ons een winkel, en dat is mooi. Als ik voel om aan te schakelen bij die bijeenkomsten om samen de kerk waar te gaan alsjeblieft. Ons het niet nodig om ook aan zitten te leven. En dat ja, bij ons als kerkraad gaan voeren met die spreken en onze gemeente die betrokken is. Onze vergadering, als die vanuit het om samen met ons te gaan donderdag aan, wordt voorzien met ons al daar weer, zo ons al zo afzien met het trek die van boven af. Zo alsjeblieft geen namen voor ons bier, zodat ons bier zo van ons video. Je bent 3 jaar daar aan te leren, zo wat we doen vandaag. Niemand. Dat kan niet waar. Maar ik is veel lezen. Ik heb in Psalm 91 een tekstversie gekregen. Hij was bij alle worsten schijnen van in bescherming van die almachtige geniet. Hij zei voor de Heer, U is mijn toevlucht en veilige vesting. Mijn God op wie ik vertrouw.